op de beide knoppen drukken. Ga uw gang. Dames en heren, tot u spreekt Rick de Zadeleer. U weet wel, de reporter van de Rode Duivels. Ik zou zeggen, ik hoop dat de appeltjes deze week ook in de aanbieding zijn. Waarom? Wel heel simpel. Ze zijn groen, de kleur van een voetbalveld. En een bal is ook rond. Langs de andere kant heeft onze Filip eindelijk geen Margaretha, maar een Mathilda gevonden. Maar dames en heren, wacht wel, oké. Er is verse pasta met parma ham. Jawel, zonder meloenen deze keer. Wauw, oké. Geweldig. Oké, Alain, we hebben nu de stemmen gehad hierboven, maar nu mag je als een van je typetjes deze producten aankondigen. Ga je gang. Nou, geen probleem. Hè. Ik ga mevrouw een keer. Mevrouw, kom een keer hier. Hè. Dat ding, hè. Dat is zwart. Dat wordt voor mijn ogen ook gaan zwart. Dat begint boksen, hè. Dat is werkelijk dus zeer goed is voor uw rug, hè, tevreden, mevrouw. Dus ik zou zeggen, het is nu de aanbieding, hè? Nee, dankjewel. Maar ik zal uw rug komen, tevreden, hè. Het is gratis, hè. Het is niet voor mij, het is voor uw lichaam, hè. Het is werkelijk betoverend, mevrouw. Het is werkelijk, werkelijk. U kent me toch, hè? Het is werkelijk, het is de Jaffa Scheller, hè. Het is de broer van de Bava Bellen, hè. Nee? Werkelijk, hè? Kent u me niet? Nee, sorry. Maar werkelijk, dan moeten we dus verder gaan, jongens. Ik kan hier nooit aan een vrouw geraken, hè. Want hij is wel een ander slachtoffer. Ja, je moet mij wel helpen, hè, jong, want ik zit hier niet alleen voor, hè. Zeg, papa, mee, wat moet ik gaan? Zeg dat een keer, jong. Ah ja, een bukken duwen, inderdaad, hè. Dus waar is die truc hier, jong? Ah, voilà, ze. 69, het kan me al meevallen vandaag, hè. Ja. Bij mij 150 kalfsworst. 150 kalfsworst. Je weet wel, dat beestje op vier poten. Ja. En deze vrouw? Hij is nog maar juist begonnen bij ons. Hè. Dat is een big het probleem. Hè. De PDC zal het waarschijnlijk niet worden, maar toch, hè, je gaat in het kader komen, hè, copain. En voilà, ze. Dat is de weegschaal. Met gedacht. En voor madame nog iets? 150 priskop. Priskop, je weet wel, dat is, als je een auto-ongeluk achter de rug hebt, dat is ook een gepreste kop. Ja. Inderdaad, hè. Ah ja, met zo'n aanbiedingen, dat zou er nog niet naast zijn, hè. Dag, madame. Goedemiddag. Hé, ze zien met Felice. Hé, zeg, hoe is het ermee? Is het goed? Hé, zeg, zijn een keer tegen de camera. Dat is wel eens gekomen op de tv, hè? Ja, ja. En weet je waarom? Nee. Het is onze Italiaanse week, dus in de GB. En daarom moet ik u een keer een paar producten voorstellen. Kom een keer mee, hè? Voilà. Dus je hebt bijvoorbeeld hier de tagliatelle. Hè, dat is goed voor een keer een goede spaghetti of zoiets te maken. Daar heb je spaghetti. Hier heb je bijvoorbeeld dus tomaten in blokjes. Maar werkelijk dus Italiaanse tomaten, hè? Daar heb je koekjes. Er is wijn, het is een festijn. Ik zal zeggen, madame, ga een keer uw gang en kom je in een volle Italiaanse maanden terug naar de kassa. Oké? Okay? Ik zal zeggen, ciao, alla prossima volta, e un bacio con tutti. Dag. Dag. Ja, dat was het, dames en heren. Tot de volgende keer.